Koffiebar Knus en bakkerij Van Eck brachten lekkere ontbijtjes bij Zorgcentrum Dongerheim om het personeel in het zintje te zetten. Kijk, het is natuurlijk wel een periode dat het overal wat rustiger is. En ja, iedereen zit wat in hetzelfde schuitje, om het zo maar te zeggen. En ja, waar wordt het hardste gewerkt op dit moment? Nou, heel veel natuurlijk overal wordt hard gewerkt, maar waar we het echt van meekrijgen is in de zorg. En ja, dat hebben we natuurlijk ook gedaan, buiten staan klappen en enorm veel respect naar de zorg toe. Maar we kunnen ook eigenlijk een beetje ons eigen initiatief nemen om iemand of een groep daadwerkelijk te gaan bedanken. En daarom hebben we gezegd van laten we Dongera heen, waar toevallig ook mijn Beppe een plekje heeft. Hebben we gezegd van nou, hoe kunnen wij ervoor zorgen dat we in elk geval dat personeel eventjes goed in het zonnetje zetten. Nou, toen hebben we elkaars dingen eigenlijk op een hoopje gegooid. Waarin we zeggen van ja, brood en ontbijt. En daarmee kunnen we misschien om 10 uur zeggen van als iedereen de prikjes en de medicijnen noem maar op heeft gehad. Van nou, geniet eens eventjes lekker van iets wat je van ons krijgt. Ik ken Fijn natuurlijk al redelijk goed. Sinds wij Koffiebar Knus hebben opgezet. Toen zijn we eigenlijk direct samen met bakkerij Van Eck, zoals je op de achtergrond ziet, begonnen. We begonnen een samenwerking op te gaan. Want wij doen veel met ontbijt, veel met... willen we zoveel mogelijk ambachtelijke broodjes, croissantjes, noem maar op. En toen hebben we gezegd van nou, als we dit soort dingen gaan doen, dan willen we wel heel graag het brood van bakkerij Van Eck. En toen is er een samenwerking ontstaan. En dan heb ik het puur over inderdaad het ontbijt. En op het moment dat we eigenlijk vanaf dag 1 gingen samenwerken, was het eigenlijk al super. Dus dat is eigenlijk de reden dat we het samen met Van Eck hebben gedaan. De reacties op dit gebaar waren goed. We hebben het net gebracht, dus we zitten echt even van... ik ben benieuwd. Zoals we het zo net meekregen, de mensen die stonden netjes achter een scherm. En er bleef voldoende ruimte, maar we konden ze een beetje verstaan. En ze vonden het geweldig. Ze zouden wat foto's maken en het ons laten weten. Dus daar zijn wij natuurlijk ook hartstikke blij.